uurtje zijn jullie aan het wandelen? Ja, hij is 5,2 kilometer. Susteren. Rondom Susteren. 5,2 kilometer? Ja. Gewoon lekker op de Ja. flipflops? Het is toch mooi weer en ja, dat kan toch makkelijk op zelfs op tv. Nee, ik heb hele dure. op de slippers moet kunnen. Op de U heeft slippers ja, nou, volgens mij zijn ze... Doet pijn aan mijn ogen bijna zonder zonnebril. Echt, hè? Ja, ze zijn Hartstikke nieuw. Ja, tuurlijk. Daar krijg je dadelijk in ieder geval ook blaren. Nou, ik heb hem al in de smiezen. Hagenezen, die zijn nooit op hun mondje gevallen. Nee, zeker Nee. niet. Nee. Recht door zee, Hard hè? op de tong, Ja. recht door zee, Ja. zeggen waar het op staat. En jij bent lekker old school trouwens. Een kaart van papier. Ja, zeker, Ja. hè? Ja, niks op de app. Back to the future. Best. Future is dan weer de telefoon. Back to the future. Ja. Jij bent de jongste van het stel. Wat ben jij van hun? Dat is mijn moeder. Daar Dit is haar moeder. Met de nieuwe schoenen? Ja. Ja? Ja? En wat zijn jullie dan? Vrouw man. En wat zijn jullie van haar? Dat zijn hele goede vrienden van ons. Eigenlijk is het mijn zusje, zeg ik al. We gaan al meer dan 20 jaar met elkaar om. Dus, Vind ik wel interessant. Dat Is je dat zegt zo? van eigenlijk is het mijn zusje. Ja. Niet biologisch. Nee, maar toch, het gevoel. het gevoel is gewoon heel... Heel sterk. Waarom voelt dat zo? Ja, dat Zusje groeit, 1? dat groeit zo. Ja. Soms denk ik wel eens, mijn god, waar ben ik aan begonnen? Zeker met mijn zwaagart. Maar ja, het houdt een beetje de lol erin. Ja. Oh, heerlijk op zijn haaks met een D erachter. Zwagert. Dat hebben we in Limburg natuurlijk niet, hè, zoiets. Nee, ik zeg voor de grap wel eens tegen een trainer, zeg trainert. Hij trainert. Ja. Ja. Wat het, Maar dat is meer Rotterdams met een T erachteraan. dat is met een T. Ja. En bij jullie is het een D? Nou, Nee hoor, nou, ook een nee, T hoor. zo min mogelijk thees. Maar ja, Jullie drinken ook alleen maar koffie. Ja, precies. Zo min mogelijk sowieso. thee. Ja, als we ook markt zeggen, dan is het Mart. Ja. Of aardbeien in plaats van aardbeien. Dan krijg ik altijd een draai in mijn oren. Want het Maar is dat is wel al aardbeien. heel wat letters weg eigenlijk. Nee, maar dat scheelt ook weer. Het scheelt tijd, het scheelt energie. zo? Ja, ook Het dat. is gewoon in die enorm letter. efficiënt. Ja, toch? Ja. Ja, wij slikken ze Niet gewoon dan. in. En jullie gaan een hele harde, of jullie hebben dan wel een zachte G, maar soms hebben jullie ook een hele harde G. En dat hebben wij wel een beetje, maar dat doet wel weer de keel. Ja, dat Ja. is de kinderen voor kinderen G is dat, Ja, hè? ja. Ja. maar wij vinden het ook leuk om jullie even zo te ontmoeten hoor. Vertel, waarom? Nou, Omdat je wij- loopt in een vreemde stad en wij zijn mensen eigenlijk. Dus Dat je we andere- praten alles Ja, en doen alles. Je komt andere mensen tegen en dan is Ja. het altijd wel even gezellig om een praatje te doen, Ja. toch? Nou, is dat niet het allerleukste Ja, van juist. vakantie eigenlijk? Juist. Dat je ook een beetje kennis maakt met Met andere de mensen waar culturen. je... gebeurt Nou, in dan moet je Den Haag haar niet, meenemen hoor. als je de volgende keer gaat. Moet je haar meenemen. Waarom moeten we haar meenemen? Die loopt met iedereen. Ja, Maakt niet zij- uit. Zusje 1. Ja, Ja. dus je 1. Ja. Die gaat net zo makkelijk aanbellen en dan gaat ze gerust een praatje. Maar het is net, ik weet niet of jullie dat kennen op Nederland of NPO 3. Man bijt hond, dan kloppen ze aan en dan mogen we de dag met u doornemen. Ja. Nou, zo'n typeje dus, die gaat Oh, zo'n gewoon naar typeje. binnen. Dus als je gaat moet je haar meenemen. Wil je misschien, zusje 1, wil je misschien reserve zijn? Als ik een keer ziek ben of een Ja. beenbreek of zo? Ik zal je mijn goed. telefoon. Sturen we je... Moeten we wel even aan je zachte G werken? Ja. Ja, is dat zo? Absoluut. Maar dat is toch niet erg? Absoluut. Ja, nou, het is, kijk, als je een programma in Limburg maakt, is het Ja, natuurlijk wel begrijp ik verdraaid wel. handig als, Ja, je, ja, ja. als je met de mensen ook in het Limburgs Maar kunt. jij kan met een zachte G. Oh nee, dat ga ik nu niet doen. Ja. Marianne. Jij kan dat. Nee, Zeg eens dat ga ik nu even. niet doen. Zusje 2, waarom beheers jij de zachte G dan? Oh, ik doe wel eens onderweg Doe dat niet. gek lopen. Oh, doe je dan een beetje Limburgers voor de gek houden Een of klein zo? liedje doe ik dan een beetje met een zachte G. En dan zeg je, ja, we willen wel een beetje fly eten hier zo natuurlijk. Maar niet het hele verhaal kan ik met de zachte G. Het is Klein, accentloos, zusje oh, 2. dat. Accentloos. Maar het trekt wel, hè? Het is Het trekt gewoon wel. 1 op 1 Limburgs wat ik hoor. Dus dan lopen we nog wel eens zo onderweg en dan gooi ik hem er ineens even in, hè? Dan gooi je hem gewoon ineens. Ja, ik gooi gewoon die zachte G Ja, erin. ja. Maakt mij helemaal niet uit. Is dat de dochter van zusje 2? Is dat, hoe heet je trouwens? Shirley. Shirley. Shirley, is dat nou typisch jouw moeder? Ja, nou ja, ik doe dat ook wel eens. Dan denk ik thuis dat ik ineens een of andere Rus ben of zo. Of, of dan doe ik ook alsof ik uit België kom.
Oh, jullie zijn een beetje twee... Internationaal. Ja. Ja, maar van hetzelfde laken en pak. Lekker een beetje flauw Sisters Worldwide zijn wij. Wat zijn jullie? Ja, Sisters Worldwide. Wat is Sisters Ja, Worldwide? gewoon, we doen alsof we overal vandaan komen. Ja. Limburg, België. Maakt ook niet uit. Roep Maakt niet maar. uit. Oh, dus eigenlijk ben jij zusje 3 dan. Ja. Hoe hebben jullie elkaar leren kennen? Oh, dat is een heel Heel lang verhaal. Ik werkte vroeger in de, catering. Ja. En we zullen de naam niet noemen. Nee, Toen vooral moesten niet wij doen. een cursus volgen. Ja. En ik ben zo gek als een deur ik ben, maakt mij niet uit. Toen leerde ik haar kennen. Die was nog iets gek. En die was op dat moment nog niet zo gek als dat ze nu is. Dat is in de loop der jaren ook gegroeid. En toen probeerde ik toen de tijd, 21 jaar geleden, zwanger te worden. Dat lukte niet. En toen op een gegeven moment was ik na 4 jaar wel zwanger. En toen belde ik erop. En zo is dat, zij was 3 maanden, ongeveer 3-4 maandjes. En toen kwam ik haar telefoonnummer weer ergens tegen. En toen dacht ik, nou, ik ga er eens bellen hoe het daarmee is. En vertellen dat ik inmiddels moeder was geworden en zo. Wat leuk! En zo is, dus eigenlijk 21 jaar gaan we al met elkaar om. Dus, Hoe oud ben jij, Shirley? dus zo is dat contact eigenlijk weer, zo gekomen. Wat een leuk verhaal. Ja. Het is eigenlijk helemaal niet een lang verhaal. Ja, wij Als jij het had heel verteld, lang, was het misschien had het langer Hoogstwaarschijnlijk geduurd. wel. Ik denk het wel, ja. Had het wel absoluut. 6 meer Ja. tegen gezeten. En, ja. En handelgebaren. En, Maar is dat niet voelde je dat niet toen aan je water, dat daar gewoon vriendschap in zat? En dat je daarom ook haar weer gebeld hebt? Nee, maar ik kwam gewoon haar telefoonnummer ergens tegen en toen dacht ik, goh, hoe zou het met Marianne zijn? Want we hebben natuurlijk vreselijk daar op die cursus gelachen en ik deed alles in haar schortzak. Aardappelkroket, ik weet het al. In haar schortzak? Ja, ze hadden schorten om. Oh ja, de catering. En dat moest allemaal dan bij Mar in de schort en Oh, die zo. kwam je weken later dan weer tegen, die aardappelkroketten. Ja. Ja. Hebben we daar gelachen. Oh. Maar dus zo eigenlijk, ja. Oh, ik kan het me zo levendig voorstellen. Jullie twee dan, samen aan het werk. Daar zal een hoop serieuze... Minder Ja. serieus. Ik denk juist Ja. Maar het maakt ook niet uit waar je ons neerzet. Zet je ons nou in Spanje 3 weken, dan hebben we ook vreselijke lol. En zet je ons nou ergens, waar zijn we vorige Zwolle. keer nou geweest? Zwolle. Zwolle. Zet ons in een Daar praten ze weekendje nu nog over in Zwolle. Ja. Nou, dan Ja. mogen we niet meer komen, denk ik. Nee. Nee. Ik ben dronken geworden met de plant, dus dat doen we ook maar niet meer. Ja, nee, ik was Nee. er vorig jaar en nu ik jullie zie, ik kan me foto's herinneren in winkels van jullie. Ja, Weet je wel, dat van wij mogen hier niet naar binnen. Normaal zie je dan alleen een hondenkop, weet je wel, maar dat waren jullie. Ja. Dat waren wij. Ja, wij zijn vreselijk. Als je ons tegenkomt, ja, het is verschrikkelijk. Ik kan me nu ook meteen voorstellen, Shirley, waarom jij het leuk vindt om, want als je 21 bent, dan zijn mensen zoals wij allemaal, een beetje uitgezonderd dan, stokoud. Maar dit is gewoon volgens mij lachen geblazen, Ja, of niet? natuurlijk. Het is super gezellig. Het houdt ons ook jong natuurlijk, hè? Ja. Zeker. Ja. Mij zeker, ja. En kamperen jullie, zitten jullie in een huisje? Huisje. Ja, Hier we op zitten heerlijk in een huisje. een stukje terug. Eurotronics. Ja, alleen Shirley weet waar het is, hè? Ja, die hebt de kaart, hè? Ja. Die hebt de kaart, dus... Hey, maar is het lekker dat je weer op een terrasje kunt zitten en ja, zo? dat is wel heel erg. We zijn met Pasen zijn we ook een paar dagen weg geweest. En toen was zelf de terrassen buiten nog niet open. En onderweg hierheen hadden we allemaal wel zoiets van... Je hebt het niet per se nodig, maar het is toch wel lekker dat je ergens even een drankje kan doen of zo. Ja. Dus heel erg blij wat dat betreft. En hoe lang zitten jullie met z'n allen in één huisje? Ja. Dus dat is gewoon, worden jullie elkaar dan niet eens... Ja, ik ga ook wel eens naar buiten, hoor. Dus, Ja? Ja, het is natuurlijk... Ja, dan gaat er als nog eigen eens, man, hè? 3 ja. vrouwen. Ja. Dat houdt nooit op, hè? Nee, eigenlijk niet. Nee. Ja, vertel dan maar eens wat je dan zo vreselijk vindt aan al die 3 vrouwen. Croissants? Wij lijken er leuk. Oh, is dat het paniekwoord? Nee, dat is niet Nou, paniek, niet meer, hoor. Als het je te veel wordt, dan roep jij croissants en dan weten ze eigenlijk... Nee, een overtje zat erin en dan moest ik croissantjes en wat broodjes bakken. Maar ja, dat ging een beetje mis. En dat houden ze nu elke keer vast voor me. Dus, ja, jullie. Jullie. Doen wij dat? Jullie. Ik doe nooit wat, hè? Als ze wat halen, dan is het, die croissants zijn veel lekkerder dan... Lekker crispy. Ja. Ja. Nee, dat waren De ze mijne niet, waren dat is er Nee, ze waren zwart. Ze waren nog niet Ja. gaar. Nou, Nee, nog ze een waren nog niet gaar. Nog niet gaar en... Nee.
dat was hem. Ja. Maar ja, goed, het zij zo. Dus jouw talenten liggen niet in de keuken? Nou, juist wel. want Juist wel? Iedere dag corvée. Ja, hij denkt dat hij zomaar voor de lol mee mag. Als we een boer laten en hij is te laat met dit, dan heeft hij corvée. En dat heeft hij de hele week. Dus, Oh, Germ. ja, echt waar? Echt waar? Echt waar? Ja. Ja. Oh. Maar ik doe het er maar voor je, hoor. Ja, je bent, ja. We zijn nu ook een wij beetje ook. blij ook. Er zijn vast, als je heel lang nadenkt, ook positieve kanten aan dit verhaal te bedenken. Ja. Met 3 vrouwen op stap. Ja? Ja, maar we mogen maar 12 Ja. minuten televisie maken. Dan redden we dus, het niet. Nee. Zo, hier staat de lul als brugman. Ja. En dan 12 minuten uitzenden. Nou, krijgen we dat in het huis ook op tv? Zal ik je eens wat vertellen, zusje Vertel. 2? Het is Dat is Ellie. Het is Ellie. Ja. Ellie, Marjan, Shirley en... Marian. Oh, niet Marjan. Nee. Marian. Eigenlijk Marianne, maar hij is een beetje stil. In Limburg zeggen ze, in sommige delen van Limburg zeggen ze tegen Maria, dus de heilige Ja. maagd zeggen ze ook Maria. Oké. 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 Nou, dan komt Dus het daar uit, ligt de dus klemtoon ook op Ja. de eerste Oh, A. ja. Ja. Dus neem dat mee. Ja, Ja, dat dat neem doen we ik zeker, zeker ja. Als je mee. jezelf nog een keer... Ja, maar dat doe ik toch wel. Ja. Gerard. Gerard! Gerard. Gerard! Met de harde G. In sommige delen van Limburg zouden ze jou dan Schraar noemen. Schaar? Schraar, Gerard. ja, S-R-A-A-R. Schraar. Oké.